Jaap Hoogterp van Dokkum hie hege energiekosten, maar wist net zo goed hoe tot dit verleden kon. Via Renze Holverda, die bij de gemeente adviseur is, energiecoach, ben ik dus eigenlijk op het goede pad gebracht om dus diverse dingen te gaan doen. Onder andere een dubbele beglazing, het aanschaffen van zonnepanelen. En ik ben nu bezig om nog een dakisolatie en een gevelisolatie te bewerkstelligen. En dat scheelt mij enorm in de deelbetaling van de energieleverancier. Om te verdwarsjemen had de gebruik maken van het neetfonds. En voor de zonnepanelen kon Hoogterp een rentevrije lening afsluiten via het warmtefonds. Maar het allermooiste van het hele verhaal is, ik hoef pas na 5 jaar mijn eerste termijnbedrag te betalen. Dus ik heb ruim de gelegenheid, in dit geval 5 jaar, om een heel groot bedrag bijeen te sparen, voordat ik het hoef af te lossen. Hoogterp wil mensen graag aansporen om ook actie te ondernemen en contact op te nemen met de gemeente. Vooral mensen die dus geen know-how hebben, die niet weten dat er überhaupt deze mogelijkheden zijn, om die een beetje kenbaar te laten maken, dat zij ook geld kunnen verdienen, maar geld besparen. En er zijn heel veel mensen, ik denk dat veel aan oudere mensen, die op een gegeven moment überhaupt niet weten dat deze mogelijkheden er zijn. Nou ja, aan de hand hiervan wil ik dus aangeven dat er wel degelijk mogelijkheden zijn. En dat denk ik dus vooral aan mensen met een laag inkomen, en vaak uitkering, dat die de mogelijkheden hebben om dit soort dingen te realiseren. Wij kunnen wel daar advies in gaan en vooral het gedrag. Hè. Sommige mensen zijn vaak net op herten van hoe ziet hun eigen energierekening eruit. Dan geven we hem onder slag. En dan zullen we in het huis waar we zelf aan doen kennen. En eventueel kunnen we een adviseur eens kijken van de gemeente. Die maken een rapportage voor het huis. Die maken een kostenberekening op. Een stukje investering in. Misschien een stukje van een lening. Nou, dan komt een bepaald deel waar we om. Wij door de deel betalen naar beneden kennen. Wij zullen eventueel bij de lening maar lossen kennen. En dat is mij, wat we hier in Dokkum zien, een heel goed voorbeeld.